overval. Geef je over. Dagelijks HD. Hey mensen, vandaag is het en leuk jullie kijken naar een nieuwe D&D vlog. Mijn naam is Milan en ik ben samen met Jill. Hoi. Oh, mijn hele camera bewoog. En Don. Special effects. Hoi. Don is super. Wat ben je aan het doen? Spelletje. Welk spelletje? I don't know. Ja, oké, okay, ja, laten we zien. Welk spelletje? Ik weet, ik spendeer er veel te weinig aandacht aan tegenwoordig. Farmville? Nou ja, het heet Landleven of zoiets. Het is dus nog erger. Het is gewoon nog erger. Oh my god. Maar ik hou het niet meer bij, dus ik plant het gewoon vol met shit. En dan check ik 2 dagen later weer. En dan ga ik cashen en dan plant ik het weer vol met shit. Dat is het enige wat ik doe nu. En dat is leuk. Ja, Don. Is dat nou leuk? Het is tijd doden. Letterlijk. Ja. Je kunt ook gewoon gaan slapen of zo. Crimineel. Maar deze vlog wil ik eigenlijk ook... Waarom heb jij hier die schoenen liggen? Is toch een hartstikke normale locatie. Vrouwen die leggen gewoon deze schoenen gewoon random op de grond. Why? Doe gewoon ergens in een hoek of iets. Hij ligt gewoon bij de bank. Zo, weg. Zien dat je something daarin loopt en dat je dan toevallig... Nee, want daar is het licht, dus dat doe ik niet. Ja, dat wacht toch bij een hoek. Je loopt wel eens naar het licht. Het is een bankhoek. Nee, ja, helemaal niet. Hier is niet de hoek, dit. Dat is toch een hoek? Is een hoek. Het is pittig een hoek. Kijk, hem 90 graden zijn dan. What the fuck zitten jullie nou te zeiken? Dat is geen hoek. Oké, okay, in ieder geval. Ik heb een cadeautje binnengekregen vandaag en die wil ik graag gaan uitpakken. Don, neem jij de camera even over en dan ga ik laten zien wat ik heb. Today we show you banana. You got banana. Banana was very good today. Thank you, senor. Oké, okay. Taal van de kant. Ik heb hier een heel leuk cadeau. Wat voor leuk cadeau heb jij? Ja. Ik had er al wat over... getweet. Maar mag ik trouwens even aanduiden dat jouw kapsel gewoon echt bijzonder geweldig is? Ja, het ziet er niet uit, hè? Nee. Klopt. Maar daarom... Hij zei, schat, wat vind je van mijn haar? Ik zo... Ze zei gewoon niks en ze gewoon ineens keihard te lachen om mijn haar. En jij nu ook? Ja, volledig, vrienden. Volledig terecht. Ik moet niet zeggen dat ik heel appetijtelijk ben. Ik moet al 3 weken naar de kapper. Ja, ga dan. Ja, maar het moet uit de deur. Wel, ik heb het je al een paar keer gezegd dat we in de stad waren. Waarom ga je nu naar de kapper? Nee, nu geen zin. Nee, ja, nee, je moet er zin in hebben. Dat is het. Zeker de drukke YouTube leef. Yep. Ja. Nee, dat is een kutsmoe. Hey, maar ik zie al een crossbow. Ja, crossbow. Kijk, ik heb dit in het bestel. Hey, maar nu waarschijnlijk de grootste vraag van iedereen. Ja? Waarom? Ja, waarom? Dit is toch fucking cool? Ik kijk de laatste tijd Walking Dead en toen zag ik ineens kruisboog. Toen dacht ik, die wil ik ook. En toen heb ik hem besteld. Wacht, bij welk seizoen zit je? Laatste, seizoen 5, episode 5. Oh, en je keek het gewoon laatst. Dan zeg je van, niet in die eerdere 4 seizoenen van, hey... Goh, dat is gaaf. Nee, pas in de laatste krijg je inspiratie. Ja, toen vond ik een aanbieding op internet. En toen dacht ik, oh, voor deze prijs wil ik het Oké, dan is het vooral... Maar je wil nou mensen gaan vermoorden of wat is precies het idee? Ik ga hem nu uitpakken. En ik ga hem testen. Hij gaat zombies doden, begrijp het dan. Kijk hoe fucking gruwelijk. Oh, dat is hem for real? Dat is hem. Ik dacht, dat is een plaatje, holy shit. En het punt is... Oh, ik kan niet echt pieps gaan. Serieus niet? Nee, ik kan niet zeggen. Dat is geen piepschuim, dat is plastic. Ja, ja, maar wat je gaat doen, ik weet wel wat je wil doen. Wat gaat hij doen? Met piepschuim, ik sla je echt hoor. Nee, doe. Ben je allergisch voor piepschuim? Nee, ik kan er gewoon niet tegen dat geluid. Net zoals dat mensen niet tegen nagels of een krijtbord kunnen, daar kan ik wel tegen, maar niet tegen piepschuim. Als dat ze tegen elkaar. Jij bent echt daadwerkelijk de enige die ik ken die gewoon een soort gehoorallergie heeft voor piepschuim. Nee, een piepschuimfobie. Oké. Houd toch op! Ik doe toch helemaal niks! Hey, laat even weten in de reacties als je ook niet tegen piepschuim kan, want ik ben sowieso niet de enige die daar niet tegen kan. Nee, volgens mij ben jij daadwerkelijk de enige op de wereld. Ja, dat is het geluid niet wat ik bedoel. Het is meer dat we piepschuim tegen elkaar... Oh, moet je ruiken? Alleen het idee al. Oh, dat ruikt zo lekker nieuw. Ruik mensen, ja, ruik. Ja, ruik zelf lekker nieuw. Even voordat ik zeg maar verder ga uitpakken. Dit is een dodelijk wapen. Het stond ook op de website dat je moet sowieso 18 plus zijn. En het is, die pijlen schieten met 200 km per uur als je afschiet. 200 km per uur en dat is gemiddeld nog wel. Oh shit. Dus je kan hier letterlijk iemand mee gewoon doodmaken. En dat is niet natuurlijk de bedoeling. Waarom heb je dat ding in huis? Even serieus. Als ik boos ben op je. Geef ze een duimpje. Zoals nu.
Nou, schiet maar. Dus ik wil eigenlijk nu gewoon even aan jullie laten zien. En dan denk ik een soort van in elkaar zetten. Ik heb geen idee hoe het moet, maar we hebben hier een mooie instruction boekel. En die gaan we gewoon even, die ga ik gewoon doornemen. En dan ga ik gewoon kijken hoe wat boekel. Waarom boekel? Ik weet niet. Het is gewoon een instruction boekel. Waarom heb je dat ding gekocht? Wat moet je ermee? Schat. Net alsof je dat ooit gaat gebruiken. Ja, maar ik ga hiermee, ik ga sowieso een vlog nog maken hiervan. Hoor op! Ik denk dat je dat zomaar mag gebruiken ook hoor. Nee, dat moet stiekem. Nee, de politie! Help! Ja, dus dat geluid dus! Ja, ik begrijp hem, ik begrijp hem. Nee. Die zijn die pijlen. Die zijn... Goh, wacht, ik wil even voelen. Ja, je zou maar zo'n pijl door je kop heen krijgen, joh. Nou, met 200 km per uur... Hij gaat sowieso... Die gaat zeker heen. Wel door een paar zombiehoofdjes heen, ja. Hoor. Mag ik ook eens voelen? Nee, hou ze op. Ik zag wat je did there. Ja, sorry, maar... Hou op! Echt, ik heb je pijl nog. Nee, dit is even serieus, guys. Dit is geen speelgoed. Dit is echt niet speelgoed wat je zegt van... Ah, mam, ik zag gewoon kruisboog in Milanse vlog. Mag ik ook, hè? Ik denk het waarschijnlijk niet. Ja, vragen. Ja, maar... Nou, misschien al ben je 18. Tuurlijk. Als je 18 plus bent, dan ben je verstandiger. Dan kun je normale comments achterlaten op YouTube, dus dan kun je ook een kruisboog kopen, vind ik. Oké, gooi nou maar snel in het pakken. Doei. Schat, dat is het niet. Dat is niet het geluid. Dit is het. Nee, hou op, Milan! Ik doe het niet! Nee, je probeert het, maar je doet het niet. Nee, klopt. Ja. Er staat wel meteen een warning op. Laat je crossboog nooit drogen. Crossboog? Grappig hoor. Crossboog? Crossbow. Oh, dan doen we ja, halen ze door elkaar heen. Kruisboog. Crossbow. Nee, het is een kruisboog. Grappig echt. Echt leuk. Do not cock or load your crossbow. Until you intend to shoot. Do not cock or load. And do not shoot on your cock. It's ook not verstandig. Ja, kijk, dit zijn die 18 plus grapjes. Domme Jill. Wat moeten ouders hier dan niet wel van vinden? I'm sorry. It's bad. Nou, ik vind hem wel gruwelijk. Hij is zeker gruwelijk. Als ik hem zo vast heb zo, en dan schiet je zo. Nu kun je ook oorlogjes spelen. Nou, niet spelen, Don. Dan is nee, want dan zit hij nu gewoon piep, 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 piep. Dat is best wel zwaar, hoor. Serieus? Ja. Ik wil eens... IM is vast. Jeetje. Serieus? Ja, hij is echt zwaar. Hier. Thank you. Oh, wat? Er zit gewoon echt gewicht in. Ja, het is ook gewoon echt een ding. Het is gewoon... Maar volgens mij mag je toch één... Volgens mij mag je toch niet zomaar legaal een geweer in huis hebben? Dit is geen geweer, dat is het mooie ervan. Ja. Nee? Nee. Nee, dit is dit mag je gewoon wel legaal thuis dit mag je, hebben. Die mag je gewoon online kopen zonder dat je enige... Dit is gewoon een Nederlandse site gekocht. Ja, je hoeft geen wapenvergunning hiervoor te hebben. Nee. Anders moesten ze dat erbij ja, een wapen. Dat was meer wat ik bedoelde. Ja, een wapen. En dan moeten er zo even lasers. Kan je de lasers in editen? Oh jee. Snobby, hoe vind je hem? Je bent zo verbaasd, jongen. Ja, we zitten met één probleem. We hebben hem nu, zeg maar, al goed in elkaar. We weten hoe we dit pijl moeten doen. Dat is allemaal niet zo heel erg lastig, zeg maar. Maar het enige probleem is nog dat... Kijk, dit touw moet je aanspannen. En ik weet van Enzo, want ik had tegen Enzo al verteld van... Yo man, ik heb een crossbow gekocht. En ik weet dat je deze naar die andere kant moet doen. En hij zei van, ja, daar heb je een apparaat ding voor nodig. Om dat, zeg maar, de hef erop te nemen. Dus dat hij hem kan aanspannen voor je. Mm-hmm. Want als hij van die kant naar die kant erop zit, moet je hem vervolgens nog hierachter zetten. Zodat je zo'n effect krijgt. Ja. Dat is voor mensen gewoon bijna echt onmogelijk om te doen. Moet je fucking sterk zijn, want dit is van polyester. Dan moet je echt super sterk zijn. Dus dat gaat nou niet redden. Dus wat ik nu ga doen... Dus wat je eigenlijk zegt is dat je niet sterk bent. Yep. Goeie Jill. Ik zei niet. Maar ik denk dat ik dus gewoon... Wat? Je kan zelfs dit doen? Dan kan je vergif in de pijl stoppen. En dan kan je mensen vergiftigen. Oh my god, fucking cool. Oh ja, en wat er ook nog bij is dit. Een target. Dat is wel tof. En dan kan je een sinaas of een mandarijn in de midden doen. Ja, en dan... Ik denk dat ik dan gewoon naar zo'n winkel ga die dit ook verkoopt. En dan met deze kruisboog. En dan... Dit is een overval! Geef je over! En dan zit hij van, ah, hij is helemaal niet gespannen. En dan zit jij, ah, je hebt gelijk. Ah, kut. En hij staat erop safe. Ah, shit. En dan vraag ik aan hem gewoon hoe dat moet.
en wat ik er nodig heb. Dus ik kan pas later een update geven en dan ga ik zorgen als ik dit aangespannen heb en als dit allemaal werkt, dan ga ik met jullie naar het bos om dit uit te proberen. Of op in ieder geval op een veilige plek waar nul mensen zijn. Ga je mee? Oké. Wacht. No. No. Dagelijks HD. Dagelijks HD.